Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krul in het heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Koos is voort. Tomke zal met Cornelia op een fiets naar Janaju. Romke giet ik mee. Toch die jas maar in de fietstas, Tomke. Voor als het koud wordt. Oké. Even later ben ze al bij Janaju. Cornelia zet de fiets in de morren. Waar is Janaju? Ik zocht aan het. Ze daar! Ze is in de tuin. Maar wat doet ze daar? Janaju! Janaju, we zijn er. We zijn er, hè? Zullen we watchen? Tomke. Koos is voort. Oh? Hè? Ja, van de mos zit hij nog iets in een hokje. Het dwarken zie het net goed dicht. Koos? Waar is Koos? Een hoedje, kijk eens bij. Koos is het liefste kindje van de hele wereld. Mijn vriendje. En nou is hij voetsie. Ze rennen naar Koos in hokje. Het hokje is leeg. Janaju moet er haast weer van goelen. Koos is ontsnapt. Ja, Maar dan mag we hem ziekje. Hoe ziet Koos eruit, Janaju? hij is bruin. Met een zwart plakje op een snuit. En hij had een wipstutsje en 2 lange eeren. En oh ja, hij had 2 hele leuwe eetjes. Oh, ik vind Koos ik kan heel goed speuren, hè? Ik ken al volle beter ziekje. En als ik nou Koos vind, hè? Maar die dan ik mijn vriendje wezen? Goed. Ja, maar kom toe. Laten we hem gauw ziekje. Ja, ziek je jemmer even. Dan ga ik in een huis naar de mem van Janaju. Daar binnen nou speurnogen als een kanaal. Koos kan nooit 4 voortwijzen. Tomke loert tussen de strukjes. Ging Koos de Sjen. Nee. Misschien had er hem verstoppen achter die bloempotten met zinnenbloem. Nee, dat redder ik net. Koos! Oh, lieve Koos, waar bist u? Ik mis die sa. Domme knien. Waar heb nou iets in hokje? Oh, wacht je eens even. Wat beweegt er bij die zoombak? Ja, dat is Koos. Tomke, Janaju, hij zit bij de zoombak. Oh, ja! Ja! Tomke en Janaju sloepen gauw naar de zandbak daar. Ja, daar zit Koos, mooi om hem heen te sjen. En Nog een paar stappen ja... en dan kan Tomke hem pakken. En... Niks. Oh, hij naait uit. Hij naait weer uit. Erachterom, jongens. Pak Koos. Koos shit oer het paadje. Achter het hok. Pak hem! Janaju en Romke draven erachterom. Pak hem! Tomke race hut als er ken. Oh, boem. Sjen de fiets van Cornelia aan. Die valt om. Ze had nog geen tijd om die fiets oerheen te zetten. Ze matten achter Koos aan. Maar waar is Koos nou? Koos is misschien achter het hok, denk ik. We matten hem vinden. Ik wil niet vriendje waarom ha. Ze ziek je de hele midje. Hij is net achter het hok, net tussen de blom, Nee, net achter de dikke beem, net in het gas. Koos blijft voort. Nou, hoe kan dat nou? Wij moeten weer naar huis, Tomke. Hij hem Koos al voen. Nee. Nee, Koos is nog heel dik voort. We matten hem vinden en Doe mast me helpen, Tomke. Ja, maar het wordt al juster en kouder. En Tomke met haast eten en naar bed. En waar moet Koos dan vannacht sliepen dan? Oh, hij komt vast wel weer waarom, Jannejoe. Naar zijn eigen warme hokje. Ja, Tot de jas maar vol aan, Tomke. Het is fris op een fiets. ja. Tomke zal zijn jas uit de fietstas pakken.
Maar wat is dat nou? Oh, jakkes. Die jas beweegt. Hè? Dat kan het. Gauw viel ze in de fietstas. En wat viel ze daar? Onder de jas? Een zacht veldje. Een zacht veldje. En 2 eerkes. En 2 eerkes en een wipstutsje. En een wipstutsje. Koos zit in een fietstas. Oh, ja! Echt weer? Koos is waarom? Oh, mijn lieve vriendje. Wachtje, dan hel je Koos er wel uit. Oké. Voorzichtig tilt Cornelia hem omheen. Hoezo liet ze dogen niet? Best stiekem in de fietstas kroopt. Daarom kon ze het hij net vinden. Nou, ik me gauw naar Janne. Nee. Tomke mij Koos eerst even vasthouden. Want Koos is nou ek Tomke zijn vriendje. Ja, want Tomke had Koos. Eerlijk is eerlijk. Waarom voor? Ja. Tomke jouwt Koos een lekker kroepje. Oh, En dan kom maar, Koos. brengen ze het knientje gauw weer in zijn hokje. En Janne Joe doet het warken nou wel heel goed dicht. Nou, Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Vies dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.